En dat is nedig. Want ook de Dokkumer ondernemers en inwoners vernemen de gevolgen van de mindere tierden. Daardoor verhoort ook het keepgedrag. Nou, je ziet nu ook al toch klein leegstand. En we weten allemaal dat die retailmarkt verandert. Dat mensen kopen meer op internet, mensen gaan op een andere manier winkelen. Mensen willen weer winkelen met een beleving. En een stad als deze is heel mooi, alleen die beleving kan nog veel beter worden. Waardoor mensen langer verblijven, de toerist ook meer wil verblijven. En daarvoor is het nodig dat je dingen aanpakt. Om het centrumgebied onlokkelijker te maken, moeten er ook meer evenementen komen. Een oor idee is om minder auto's stad te letten. Een punt dat wisselwaardig is voor het Sjen en vaststanders. Restauranteigenaar Ido Pranger zocht kansen. Nou, wij zitten hier ten eerste op een heel mooi plak. Dus wij zijn heel tevreden met de situatie dat wij die nu hebben. Het is wel zo dat in bepaalde seizoen, toeristenseizoen, het autoluwmindje van de stad, denk ik, een positieve bijdrage houdt aan de beleving voor de bezoekers van Dokkum. Tongeradiel wil verder wordt waan onder saneemde grieze parkeerplakken. Die je vooral joggen onder de rand van het centrum. Dat zou oors kennen. Ik vooral de bewoners jou van je moet wat meer te beleven wijzen. Je moet wat noffelijker te wijzen. Maar bankjes, volle meer green. En vanzelf parkeerfunctie is en blijft belangrijk, maar dat moet eigenlijk altijd oors. Minder verkeer, misschien dat ik het oors inrichting, zodat het verkeer meer te gast is. En dat je ziet van de kuier, de mensen die hier winkelen, die het recreëren, de toeristen, die moeten gewoon meer het idee hebben dat zij eigenlijk de stad hebben.